Ik heb nog maar hond, dan moet ik mijn hond blijven. Ons het 2 hondjies. Baie. Bly op by sy suster. Ik heb een skaap. Is dit van hierdie huisie hier? Nee, ek sal nie niks gebly het in 'n kamer. O, en ek kom. Jy sien dan moet ek in die kamer en dan net die stap as dit. Hond weg, maar dit is 14 jaar oud. Kleine doen, dat is straf. Ja, dat is my ek het 'n vriendin as ek vriendin is maar net okay, as maar net sy het 2 van die jok. Nicht nah dran. En dan sy 3 skaaphonden. Een is hare en 2 is eintlik as dokter George. Wat sy vir hom stel was om te leer en nou sê die dokter se man nee, hy wil nie honde hê. Dit sê sy moet nog honde. Hallo, goeiemôre almal. Goeiemôre James. Wat jy wil sê? Ja, môre julle almal. Baie welkom. Ek is 'n bietjie moeg, maar verskoon maar. Ek sal so in Waterval praat. Maar ek wil net sê, ek is elke Sondagoggend so verras as julle so mooi opdaag om ons koning te kom vereer met julle teenwoordigheid. En verder wil ek net vir Oudo sê, baie welkom by ons. En ek weet, die Here se seën is op hierdie bediening van jou. Baie welkom hoor. Geniet dit julle almal. Ek weet julle gaan. So at the begin, as we usually do, ons kan lieder kies, julle kan kies wat julle wil sing. Ons sal so 2, 3 lieder sing. 96 bladsy 22. Bladsy 22. 96 bladsy 22. Juig al wat leef. Die bekende melodie. Watter liedjies dan ons? Juig al wat leef. Okay. 96 bladsy 22. Voor regs. Kom hier recht. Okay, julle moet my dit leer. Insit. Ek is 'n bietjie moeg. Ek ken die lied nie. Ekskuus. I don't know the song. Nee. Ik kan Juig al wat leef, juig voor die Heer. Neem ons met blijdschap, gee ons eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Juig al wat leef, juig voor die Heer. Die God met blijdschap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Want goede dieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nageslag. Die Heer is God, erken dat hy 'n eie volk vir hom berei. 'n volk om te dien en vrees, en skape van sy wy te wees. Dit was nie so lekker afgegaan nie. Maar wat sê ons nou? 92. 92, selfde bladsy. Net langsaam. Tell me why. Tell me why. Why? Sondags. Zelfde bladsy. 94. Het julle almal daar? Ja. Tell me why De the sun does shine. Tell me why. The sun Kom ons does kyk maar iets wat meer bekend is. 8:6. Bring 8:6. op van die Vader, verheerlik die Seun. Ja.
8,6 is net op die vorige bladzijde, bladzijde 21. Net links. Yes. Voor rechts. Ja. 86. Bring lof aan die Heer, Vader. Ja, ik weet niet of ik kon geen woord. Do we know the song I Will Enter His Gates, number 97? Do you know this one? 97. No? It was I will enter His gates with thanksgiving in my heart. Do you know that one? Courts with praise. Je hebt te zien op die kruis, dus op bladzijde 29. Bladzijde 29. Mama? Dus die heb te zien op die kruis. Oh ja. 126. Bladzijde 29, read 126. Weet je dit? Wat zit er? Awesome. Op die kruis is daar leven in mij, is daar leven voor jou en voor mij. Sien gelovig op hom, word gereinigd en leef, want verlossing biedt Jezus jou nou. Sien op, sien en leef, sien op die kruis, is daar leven in mij, is daar leven voor jou en voor mij. Nie jou tranen gebede bekeren behou, maar sy bloed werd verzoening voor jou. Trek op hom die gewig van jou zonde en schuld, vlug naar Jezus, o zondaar, vlug nou. Sien op, sien en leef, sien op die kruis, is daar leven in mij, is daar leven voor jou en voor mij. Neem nou aan in geloof en met vreugde en heil, neem die leven wat Jezus jou geeft. Wees verzekerd dat nimmer die dood jou meer treft, hij wat leeft die gerechtigheid meer. Sien op, sien en leef, sien op die kruis, is daar leven en heil, is daar leven voor jou en voor mij. Is daar enigiets wat die inwoners wil zeggen? Julle sal nog ken. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Hy wil almal vir ons ken. Ik luister. Wat een vriend is ons Wat in is zijn Jezus. naam? Maak het What number Wat is een it? bladzij? Hoe is het kijken? Oh, there's no number. Kijk naar de andere. Ja, ja, ja. Wat een vriend. Wat een vriend het ons in Jezus. Ja. Hij wat in ons Die waar brengt. zijn. Niet dat je nou Maar muziek het hebt. voorrecht ons te leven. Ja? Weet je, bladzij 24. Bladzij 24, right. Okay. Oh ja, 106. Ja. 106 voor rechts, bladzij 24. Ah, ja. Hoe kom? Ons werk op die nummer, nee. 106. Nee, ik is ook wel mensen, ik is 85, dan kijk ik 16. Ja, maar jij ziet chicken niet zo. Dan denk ik chicken. Ah, yes. Oké. Basis. Ik zie nog verrast. De vriend ons in Jezus, Hij wat in ons plek wil staan. Wat een voorrecht om gedurende tot Gods stunde om te gaan. Hoe verleer ons toch die vreugde? Ach, hoe dikwijls lei ons smaakt. Net omdat ons niet ons moeder uitstort in Gods vaderhart. Als verzoeken en beproeven.
op wat steekt. Nergens is een vriend getrouwen, als hij wat ons nodig heeft. Jezus voelt met al ons zwakheid, hij wil delen al ons leed. Is ons zwak gedrukt heel lastig, zonder komen meer gebukt. Heere heiland onze toevlucht, bevrij ons hier van druk. Als ons vrienden ons verzaken, zoek ons in gebed die Heer. Aan zijn boezem is ons veilig, hij vertroost ons keer op keer. Amen. Baie dankie. Would you like to come and pray before you start? Ons bid nou. Ons soek die aangesig van God, want sy aangesig is op ons elke oomblik van die dag. Elke oomblik, every moment of time, the face of God is shining upon us. We cannot escape it. Let's make him smile this morning and pray. Our Father, we thank you now in the awesome, wonderful, precious name of our Lord, Savior, and everlasting King Jesus Christ, for having the privilege, undeserved privilege, to be together in your name, in this room, in this old-age home. We know that the Bible says, where there are 2 or 3 are gathered in your name, Lord Jesus, there you are in the midst, and therefore we know you are here. By your Spirit, you are present. We do ask, Lord, minister to us your love, your life, your salvation. Minister to our hearts today, because we are in need of you, Lord Jesus, like never before. And that's the reason we welcome you. Take your seat, Lord. Take your seat, and be ye the speaker of the word. Let the servant here speak to the people whom you love, all love, but many are not here today. We pray for them, Lord, that they will come to you sooner or later. But as the people are gathered here, we welcome you in the name of Jesus. Ask, Lord, take your place among us. We look upon you, not on no preacher, no songs, nothing else but Jesus Christ and what he's done on the cross for us. So we focus on you now. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. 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 Aber auch ein bisschen lauter sprechen. Lauter sprechen? I can speak louder. Ja, hij is daar. Ik ben geplakt. I can speak. Can you hear me? Du musst lauter sprechen, Papa. Oh, we got the microphone. Yeah, okay. I can speak really loud too. I can speak louder too. Und auch Papa versuche mehr Afrikaans zu sprechen. Und mehr Afrika. Okay. I introduce myself. Ich stelle mich noch Sag mal ein vor. bisschen, wo du herkommst. Ja, ich mach. Und mit Namibia. Erzähl mal so ein bisschen. Ich stelle mich noch vor. Mein Name ist Udo Schiessel. Ich komme von Deutschland af. Ein Deutscher. Deutschland. Deutschland. Deutschland nicht mehr über alles, unter alles. Vorbei mit über alles. Das ist vorbei, dank sei Gott. Ik is nu al 3,5 jaar hier zo in Napier. Samen met mijn vrouw en 2 van mijn kinderen. Zij 4 maanden geleden gekomen, hij is samen met ons gekomen. Ik heb nog 2 kinderen. Ian is nu in Duitsland, in Frankfurt. En die andere ene, die gaan nu naar Paraguay. Vlieg. Samen met zijn vrouw, hebben verwacht kind. Ik voel bijna gemakkelijk hier zo in die omgeving, want ik zelf was een nurse. Ik heb met dementia mensen in Duitsland gewerkt. Bijna jaren. Zo elke mens wat nog mooi in die kop is, presteren. Ik heb anders gezien, anders herleefd daar in Duitsland.
Ik was ook een tijd in Namibia geweest. Daar die tijd, 20 jaar lang in Namibia. Ik was een bezigheidsman geweest. En daar heb ik tot bekering gekomen. Nadat ik alles verloren had. Allerlei klomp geld en rijkdom wat ik daar gehad heb. Dit heeft mij daar die tijd naartoe geleid om zelfmoord te plegen. Want ik heb die Heere niet gekend. Ik heb vrouwen gekend, ik heb geld gekend, ik heb rijkdom gekend, ik heb alles gekend, die zonde gekend. Hoe bij alles. Maar toen die Heere begint met mij de weg, toen verloor ik een bezigheid na die andere. Hulle was nog niet aan nie. Ik was enkel geweest daar in Windhoek. Toen verloor ik alles. Toen weet ik niet meer wat gaan aan. Toen besluit ik, zoals die Duitsers is, ik maak me nou klaar. Ik maak mij dood. Klaar. Alles geld weg, alle rijkdom weg. Ik ga niet nou. In die jaar, toen ik 35 jaar oud was, wil ik mij doodgeschieten. Maar die revolver heeft weggeraakt, heeft iemand van mij gesteld. Die dag voorheen, heeft mij gaan doden. Maar ik heb nog klomp pillen gehad, slaappillen en dus ik was elke dag omtrent 16 tot 18 uur bezig om te werken. Ik heb niet nieuwjaar, niet kerstfeest, ik heb niet gekend. Als een Duitse werk, hij werkt. Ons heeft zo geleerd. Je moet je brood verdienen. Je kan niet rondliggen en slapen niet. Je werkt. Zo heeft ons groot geworden. Ik was een kind. Ons was 13 kinderen geweest in mijn familie. En daar was een pa geweest. Als hij van jou aangekeken had, dan had hij weggekrepen. Dan had hij weggesteekt. En als hij met ma slecht gepraat had, en hij van die werkhuis toegekomen. En zijn ma zei, Udo, dit en dit. Toen moet ik weglopen. Want als hij zo maakt, dan leed hij achter in die hoek. En staan niet meer op. En dit heb je al bijna keer gedaan. 13 kinderen groot te maken. En dan nog werken aan al die goed, is niet makkelijk niet. O mensen, ik neem je hoed af. Ik heb dit geleerd. En toen loop ik weg van die huis. Toen ik 15 jaar was, loop ik weg. Van die tijd af heb ik mijn leven zo dus in mijn eigen handen genomen. Ik was jarenlang op die skippen gewerkt. Ik was overal spijlplek in die wereld geweest. En op die eind heb ik in Zuid-Afrika aanbeland, in Johannesburg, daar die tijd. En vandaar naar Namibia toe gereisd. En uit niks heb ik een groot bezigheid begonnen. Bakkerijen, supermarkt, dat was oop veld. En als hij hard gewerkt heeft, kan hij geld gemaakt hebben. Maar die mensen daar geslapen. Toen dacht ik, nou, dit is een opportunity daar. Daar kan een mens lekker geld maken. En uit niks heb ik bijna rijk geworden. Ik die armoede eet, ik is nou rijk, ik kan verkostigen wat ik wil. Niemand zei me iets meer niet. Ik beveel, ik zeg wat moet gedaan worden. En zo heeft het 10 jaar lang goed gegaan. Tot die Heere ingegrepen heeft. Ik wil nog niet die hele story vertellen, vat te lang. Die dag waar ik mij wil doodgeschieten. Vorher had ik één bezigheid naar die andere verloren. Ik ben handen geklipt, weggekomen. Waar is? Ik was een goede bezigheidsman, ik kan niet verstaan niet. Cliënten komen niet meer niet. Ik verloor één dag naar die andere dingen. Ik word bestuurd van boven onder. Toen had ik nog iemand gehad, wat met mij samengewerkt heeft. Zij met bestuur van boven onder. Toen op één dag vind ik uit, ik is bankrot, ik heb niets meer niet. Toen zei ik, alright, ik heb nog hard gewerkt. Ik heb geld gehad, niet genoeg gehad niet, want ik heb gespaard. Zoals dit ontspaard was, je weet was voor die oude tijd. Niks gehad niet. Toen besloot ik dat dag, morgen maak ik mee dood. Mijn leven is klaar, 35 jaar goed geleven, zo wat. Zoals ik zei, in Namibia daar die tijd, je moest wapens gehad hebben. Je koopt nou niet de wapen, dan krijg je een licentie en dan is het daar. Dit was allemaal zoals de Wild West daarboven. Die wilde westen. Jullie kennen zeker. Want die Zuid-Afrikaners was daarboven geweest. Ik ken al die stories. Hoe dat ook was in Angola. Ik heb alles daar gezien.
En die tijd heb jij een kant van mij in mijn droom ingelegd, mijn kantoortje. En een van die Owambos, dat is anders zoals jullie de Zulus, een van die Owambos moet mij gezien hebben, die tijd. En die tijd wil Swapo wapens gehad om te vechten in die Zuid-Afrikaners enzovoort. Cubaners was daar, Oost-Duitsers was daar, die hele lot. Dit was niet meer op en af, al die hele tijd. Hij moet mij gezien hebben, toen ik mijn wapen, als dat die 57 Magnum, daar ingezet heb. En toen ik wegreed om iets te doen, en ik heb besloten, ik op morgenochtend dit mag je mee doen. Voor al die mensen. Dit was een supermarkt geweest wat ik daar nog had. Ik mag me daar doen. Dat laat zien, ik is dood. Want ik is niet meer lustgraad niet. Ik was daar zo'n oud geweest, direct niet zo niet, maar ik was groot geworden bij je hart. Hart zo snel wie die wind wurde, hart wie Edelstahl. That's the way we've been raised. En heb je gezien, blijkbaar, en die volgende dag toen ik terugkwam, in die ochtend zei oké. Hier gesleept, die vensters was groot, allemaal kan ingekeken, ik weet niet hoe kom. Dit is een gedeelte, zal je zien, ik is dood. Zo. Toen zoek ik die gang, hij was weg. Later vind ik het, hij is gesteld en verkoop aan Swapo. Maar ik heb toch altijd billen gehad. Want ik was altijd aan de nerve, ik was altijd zo. Als je 18 uur werkt, elke dag non-stop, dan raak je piggy, weet je. Opstandig in, dan raak je anders zoals, ik kan nog niet zeggen Afrikaans. You feel, you tense, you feel always, I was always tense. Always. Under Strom. Pressure. Under pressure all the time. Weet dat mama niet van. Where can we keep it? How can we rest it? All the time. But I worked with my very own hands. I did not stand by and say, jullie maak maar. Ik zei, ik maak, jullie aanmaak, ik kijk hoe ik maak en je maakt zo. Ik verwacht niet meer. Mijn huddel gebeurt, ik kan lang uren weg. So, elke keer moet 12 uur, gewerkt. Ik was een slaaftrever, een Duitse slaaftrever. Maar dan dit met die uren dan gered. Maar dit gaat niet om mijn getuigenis, dit gaat nur om die woord. Zoals los het erstmal daar, ik sta hier zo. Van die tijd af is een kind van de Heer geworden. Van die dag heb ik alles verloren, maar die had alles weer veranderd tot goede. En daarvoor wil ik nog een dag bij je dan geven. Ons leert nou uit die woord van God. Je weet, is die woord van God, dit is je zwaard, dit is je sword. Dit is je Zwaard. Zwaard. Afrikaans en Engels. I could do it in German better. It doesn't matter. Dan leest je beter als je niet zo goed kan praten. Wat zeg hij? Is goed zo. Jeder praat zit door die tong van foreigners. Dan moet je meer acht geven. Is goed zo. Dan gaat dit niet hard. Ons leest uit die woord van God. By the way, all the fathers, happy Father's Day. Well done. Well done. 2 Timotheus, kapitel 4, 1 tot 5. En daar staat, I have fought, this is Paul what is speaking here. I have fought, the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearance. All who love his appearance. I point out 5 points out of this verse. Father, I pray that you bless it now. Number 1, Paul says, I have fought the good fight. Number 2, I have finished the race. Number 3, I have kept the faith. Number 4, my crown awaits me. My crown awaits me, says Paul. He doesn't leave it there. He goes on and says, to all also who love him, who love Jesus, also the Lord will give a crown.
According to the Bible, we know that salvation is free. Yes, salvation is free, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him may not perish, but have everlasting life. God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world. Through him. Whom? Jesus. It is a free gift of God for all who believes. A gift of God. Ephesians 2 verse 8, it's a free gift. God gives it to you like a present. And you can take it or you can leave it. But the answer will be accordingly in the end time. Christ paid the price on the cross of Calvary. Not the beautiful one, but a rough one. He was beaten to shreds. He shed his blood for us. They spit on, put a crown of thorn on him. En de kroon op sy kop gesit. Is nie Jesus big en mild, wat is so see? He was martyred beyond recognition, says the Bible in Isaiah 53. It was for us. He was martyred for us because he loves us. He loves us. He loves you and he loves me. You can be the greatest sin in the whole wide world. God will not reject you. Jesus will not reject you. He said, come unto me, you who are heavy laden burdened, I will give you rest. And whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Not work for the Lord, not pray to the Lord. Believe on the Lord. Believe with your heart, confess with your mouth that Jesus Christ is Lord, and you shall be saved. You don't need to work. You don't need to go to church every Sunday and every Monday, every Tuesday. You don't need to do all the kinds of good things. That's good indeed. But before, salvation must come. Before, trust in the Lord Jesus Christ. Before, call on his name. What must I do? Nothing. You just believe. He has paid the price. He has shed his blood. It was God's blood. You see, Jesus was not the son of Joseph. The Holy Spirit went over Mary and she conceived from God. How can that be? How can be that God created this vast universe with a couple of words and he created the stars too? One sentence, Ian Lane. Al die sterren moet daar existeren. Al die zon, daar is het. Is that something difficult for God? No. Salvation comes from God. And we did not seek after God. He sought us. None of us sitting here, we are looking for God. Maybe we were looking for religion. To have a nice face in front of the people. To be holier than thou. Better than thou. No. God sought us out. Whomever is born again in this room, God has sought out for being born again, become a child of God. No matter your background, no matter your color, no matter your skin, no matter you are rich, no matter you are poor. For God so loved the world, not the planet, the people who live on that planet. He loves you. Don't forget it. But what follows is costly. Salvation free. But everything else is costly. How can I say it? James 2:14-26. When you've got your Bibles at home, please read. Read in your Bibles. This is the book of life. This is what the future will bring. It shows your past, the present, and the future. Glory in the future. Hallelujah. Revelation 21:22. Glory already now. What's still to come is the best. But it costs something while you are on earth. What? Yes, it does. Read your Bible. It is a battle. Paul said, I fought the good fight. The good fight? What good fight when I be persecuted, be called stupid, be called I don't know what? Where's this the good fight? When I'm persecuted? When I got hardships? Like Paul? Good fight? He said, yes, good. Why? Because the gospel is good news for all those who believe it. And what I said, Revelation 21:22, the best is still to come. Die beste kommt noch.
nadat ons dood is. En ek het baie mense gesien doodgaan. Baie mense in 22 jaar sien jy baie mense sterwe, veral in Duitsland. En ek het gesien, according to the word of God, I wonder. Or according to the word of God, yes, I believe that person. It's a battle because of the gospel. It's a good battle. If we fight, it's for a good cause. Your brothers, your sisters, your husbands, your wives, your children, fight for them. Preach to them. Remind them. Call them to come to Jesus Christ. Why should only you and I have the privilege to go to heaven and not to hell? Because all have sinned and fall short of the glory of God. Their place will be in eternal hell. And after the great white judgment throne, it will be in the fire, in the lake of fire, together with Satan and his angels. Please, good news, spread it. Don't be ashamed. Great is he who's in you than he is in the world. Don't be afraid of people mocking. Don't be afraid of the devil trying to hurt or harm. So what? Call on the name of the Lord. Draw near to God. Resist the devil, and he shall flee from you. If you name the name of Jesus. For his knee must bow, his tongue must confess that Jesus Christ is Lord. And it goes for all what he call humanity. I call it mankind. You see, I'm from the old God. I'm another humanist like in Germany, so many are. I'm so sad. Pray for Germany. First comes the cross, and then the crown. Not everything happy and nice and beautiful. When you come to Jesus, you become rich. Nobody cares. You will be famous. That's a lie from the pit of hell. When I came to Jesus, I lost everything. But I gained him. And he's given me an awesome family, which I prayed for, by the way. When you come to Jesus, you must follow him. And if they call him Beelzebul, guess what they will call you? Even from your own family. Beelzebul is a good word. They call you worse. They call me worse. I said, we got 13 children we've been. When I went to my family, to each one, and told them the good news, they called me idiot, stupid, get out of here, move away. It's all right. Jesus still loves you. Are you totally stupid now? Yes, for Christ I'm stupid. For the devil, not. Whose fool will you be? Christ's fool? Or the devil's in the world's fool? Second, God has left you not without a weapon. According to Ephesians 6:10-18, the weapon of our warfare, mighty in the Lord. He's armed you with weapons. You can use them. And the most important thing of them is the sword of the word. The word. You cannot fight the devil and the world with fists like I did in the past. I was boxing. I was a boxer in my youth. I boxed and I knocked them out. They knocked me out. So what? But you fight them with the word of God. You speak the gospel. You speak love and forgiveness. You bid them to come in and taste and see that the Lord is good. And his mercy endureth forever. Ephesians 6:10-18. This is your weapon. Use it. Then second, it is a race. You have to run with patience. You see, after you became born again, a race started. You made a big enemy, the devil in the world and the flesh. From this moment on, when you became born again, real born again, then the enemy said, attack him. Then the flesh tempt him. All the time. And you wonder, I've been a child of God, still fall into sin? Actually, yes. It's a good sign. Be glad if you fall in various temptations, because the enemy hates you. But God loves you. And he is the mighty conqueror, the tribe of the Lion of Judah. And has disarmed principalities and powers, according to Colossians 2. He is stripped naked. The devil is defeated. Don't let him run over you. You pray.
the seat, you use the sword and say, behind me, Satan, behind me, flesh. I will not fall into temptation, for the Lord has said, he will keep me, uphold me, never leave me nor forsake me. Do you trust God? I do. Or you trust man? I don't. Earth until death, you will encounter persecutions, hardships, problems. Nowadays, people will not tell you anymore. They give you a tinkling gospel. When you come to Christ, everything is well. Not so. It is well with my soul. But the flesh still needs to be redeemed. It goes into the grave and die until the day of resurrection of the body, where you get a new body. Being connected with soul and spirit, it will be in heaven then. But it's another thing. Then he said, God has given you all the necessary weapons. John 14:6, Jesus Christ said, I am the way. You walk on Jesus. You follow Jesus. You follow no other. You follow no Domini. You follow no preacher, pope, and I don't care. Jesus said, I am the way. Follow me. Don't take your eyes away from the Lord Jesus. You always follow him all the way on. Wow, through bushes, thorns, thickets. It's a narrow road, Lord. Follow me. I know where I bring you. Ek weet waar toe ek jou bring. Wees getrou. Kyk op my. Loop nie langs my. Nie voor my, jy gaan agter my. I am the good shepherd and you are the sheep. And the wolves, they pluck from every side. Don't care. Go through the wolves, through the lions, through the bears of this world. Just keep your eyes. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. And the things of the world will all strangely dim in the light of his glory and grace. Turn your eyes upon Jesus. So it's a race, and we all run it. And God makes sure the good work he's begun in you and me, he will complete it until the day of Christ. You can trust him. Trust him. Only trust him. Only trust him. That's all what he wants you to do. And then Paul said, I've kept the faith. And so you must keep the faith. And I must keep. Having faith means I have it. But keeping it is another story. People can take it away. Anybody can take it away, your faith, to false religion, to lies. Keep the faith. Hold it tight. Don't let go of it. Because you've got three enemies in this world. There's number one, the flesh. Your flesh is the greatest enemy, according to Galatians 5. Then you have the world, which always tries to pull you on the side. You don't need Jesus. Live the life. Be happy tomorrow you die. No. And you have the devil. Those are your three enemies. Beware of them. John 10:10, the thief cometh not, but to kill, to steal, and destroy. But I have come, said the Lord, to give you life and give it more abundantly. Hallelujah. Galatians 5:17-21, it says, the flesh is your greatest enemy. Because the flesh fights against the spirit, not the